Wat zijn dit allemaal voor flessen? Dit zijn al je single malt whiskies uit Schotland. Dit is de Glenfiddich Snow Phoenix. En daar zit een verhaal om vast. In 2010 is er in Schotland een enorme sneeuwstorm geweest. En die had ervoor zorgen dat het pakhuis, een van de pakhuizen van Glenfiddich, het dak volledig inzakken is. Met rode vetten in de dijlucht kwamen. Wat dus beslist net mij. En toen hadden ze, als dat weer weer hadden ze bottelen. En daar is de Glenfiddich Snow Phoenix uitgekomen. Is hij ik lekker? Ja, hij is enorm lekker. Dit is een Blair Attle, 15 jaar oud. En die had een speciale rijping gehad op een Hongaars wijnvet. Dus ik wil iets bijzonders. En dat soort flessen ben ik dus naar op zoek. Alcoholpercentage van 51,6%. Nou, daar kerst een aardige feestje maar bouwen. Ja. Alweer een kostje met whiskies. Ja, alweer een kostje met whisky. Het rent wat uit de hoorn. Ik had wat te kwart op plak. Dus had ik de kroon nog maar in een plank in en de olijfolie die hoort naar de whiskygezelschap. Hier had ik de Old Pulteney. Dat weer de eerste single malt whisky die ik ooit in 1996 gekocht heb. Je begon het al. Je begon het al mee. Mijn eerste Old Pulteney wie een 12 jaar ouder, van 26 gonen in die tijd. Hebben we gekocht zo'n beetje rond de crisis. Die had, nee, is daar net jong. Die heb je gelijk achter de oerslaan. Ja, ja. En toen is de passie eigenlijk wel ontstaan. Wat is er zo bijzonder aan whisky? De variëteit, vooral. Dat begint al met als er een flessen eten doet, dan doe je hem in die glas, dus je naar die kleur. Dan walst hem in die glas, dan trouw die noos erin en neem die aroma's op. En dat maakt het whisky zo interessant. Ik rook hier krodige hints van sherry en iets van recensies. Maar ik rook kerst is iets van kaneel. Zit er ook in. En het roken doe ik nog op 2 manieren. De ene manier is met de moele dicht en met de moele iepen. Dan rook het vol oren ding dan met de moele dicht. Dat is heel apart, maar het is een feit. Dus je bent eerst een hele tijd aan het roepen voordat je echt een slok neemt? Ja, eigenlijk wel, ja. Je hebt wel lol van die in glasje. Ja, je kan de eten met biertje. Whisky drinkst ik net, whisky nipst. Dat mast mij lietse sepkes mast die door de volle moele henne gaan letten. Zodat het echt oorlog niet smaakpapillen aan het werk zet. Het zwiertige van recensies proosten is echt heel zwier op het tongen. Iets van chocola. En dat bloest bij deze een lang proeven. Hij had dus een lange afdronk, nemen ze dat. Heel bloed lekker. Wil je blij van deze whisky? Ja, van deze ben ik heel blij mee. Deze had ik mij met Schotland bij. Ja, ik zei, doe maar eens mee. Ik mocht maar 1 fles aan mij nemen, maar ik kan net zo goed tellen. Dus ik ben er 6 weer. Ja, dit is echt heel lekker.